Van de buitenkant leek het er niet bijzonder zo'n het nieuwe UPC-kantoor. Hij gruurt het futuristische uiterlijk. Ook van binnen is er op het eerste gezicht net volle te vernemen van alle maatregels die het energieverbruik zo leeg mogelijk houden moeten. Nou, je ziet hier dat het licht aangaat op het moment dat er iemand aanwezig is in het gebouw. Er zit geen airco in dit gebouw. We hebben een gebouw wordt geklimatiseerd door middel van water. Het loopt door het plafond. Deze ligt helemaal dicht. Ik kan het niet laten zien, maar er lopen leidingen in het plafond waar koud of warm water doorloopt. En je koelt of verwarmt dus door middel van straling. En dan binnen er nog de zonnepanelen op het dak, de opvang van rijnwater voor de wc's en de hege isolatieweerden van het gebouw. Is dat een nieuwe toverwoord voor UPC, duurzaam? Eén van de. Ja, duurzaam draagt gewoon bij aan een hele prettige omgeving. En die dus niet het milieu belast, wat we belangrijk vinden. En die ook voor onze mensen gewoon heel fijn is om in te zijn. Want die 450 medewerkers die hier komen te werken, moeten alle vragen van klanten uit heel Nederland beantwoorden. Ik deze medewerkers willen vragen een bijdrage te leveren in het milieu. Ze binnen er een soort trappen als ontmoedigingsbeleid voor de lift. Ontmoedigingsbeleid vind ik wat hard klinken, maar we hebben meer een aanmoedigingsbeleid. Als je de trappen hier ziet, dan zijn het fantastische trappen door een hele mooie ruimte die uitnodigen om erop te lopen. Want wat is er mis met de lift? Nou, liften verbruiken elektriciteit en we denken dat het goed is voor onze medewerker om af en toe een beetje in beweging te zijn. Door alle maatregels zit het gebouw in de top 4 van meest duurzame gebouwen van het land. Net als UPC binnen alle extra investeerders samen weer om verzinnen. Dat heb je echt binnen de 10 jaar heb je dat terug. En ik denk, dit gebouw is gebouwd op een lange duurzaamheid, letterlijk. Het zal langer meegaan dan een conventioneel kantoor. Dus over de totale looptijd van dit gebouw verdien je dat echt dubbel en dwars terug. Worden de abonnementen nu ook goedkoper omdat dit gebouw minder stroom gebruikt? Nou, ik denk niet dat je de abonnementen en het gebouw met elkaar kan vergelijken. Maar waar we natuurlijk altijd mee bezig zijn, is ervoor te zorgen dat het beter wordt. In februari verhuis je de medewerkers naar het nieuwe kantoor onder Haas de Trekveert.